Hallo, ik ben Ilona van Ware Kracht. Je kunt mij vinden op www.warekracht.nl en op Facebookpagina Ware Kracht. Ik ga kijken naar de Waterman, februari 2021. Ik ga kijken naar het thema, tenminste het thema van die maand. En dan 3 kaarten liggen voor de algemene energie en 3 kaarten voor de liefde. Dus ik ga... Kaarten schudden voor de Waterman, februari 2021. Wat mag de Waterman verwachten? Dit is het thema. Dit is de algemene energie voor de Waterman. En dit is voor de liefde. Ik wil er nog even meegeven dat je altijd heel goed moet voelen van voelt dit goed voor mij of niet. Dit zijn mijn interpretaties. Ik leg natuurlijk de kaarten, dus kijk of dit resoneert met je of niet. Als dat niet zo is, dan is deze video niet voor je bestemd. Ik hoop in ieder geval dat je er wat van meekrijgt of dat je er iets mee kan. Voel altijd, dat is het allerbelangrijkste. Het thema voor de Waterman, februari 2021, is zwaarde 5. Nou ziet hij er nogal grimmig uit. En dat is deze kaart ook. Het is vaak een kaart van kilheid, afstand. Maar als ik het als thema lees voor de Waterman, is het heel belangrijk om te gaan kijken waarin jij compromissen sluit, waarbij je eigenlijk verliest. Klinkt misschien heel raar, maar dit is eigenlijk niet een win-win. Dit is eigenlijk... Iedereen verliest hier. Je hebt 1 winnaar, die heeft alle zwaarden. Het is niet helemaal duidelijk op wat voor manier deze persoon deze zwaarde heeft gewonnen. Maar zoals je een beetje die achtergrond ziet, zal dat niet op een hele eerlijke manier geweest zijn. En er lopen verliezers weg aan de achtergrond, op de achtergrond die natuurlijk niets hebben. Dit is geen win-win situatie. En ik heb het gevoel dat de Waterman soms, tenminste in deze maand, en dat het heel belangrijk is, misschien daarvoor ook al, toch de neiging heeft om compromissen te sluiten waarbij ze eigenlijk te veel inleveren. Dus dat je meer als Water de rekening houdt met de ander dan met jezelf. En ik weet niet waarom, dat is wat er nu bij mij omhoog komt. Kijk even in februari of je dat kan veranderen. Dat er wel een balans komt. En dat in relaties, in vriendschappen, in je werk, wat voor gebied dan ook, dat daar wel een wederkerigheid is. Dat jij dus niet degene bent die alles inlevert, bij wijze van spreken. En dat de ander alles neemt. En de ander of de situatie... Het kan ook een baan zijn. Kijk dus even heel goed of dat in evenwicht is. Dat is het thema voor de Waterman voor februari 2021. De algemene energie. Begin februari. Pentagramme 9. Halverwege februari komt de koningin van bekers of kelken om de hoek kijken. En dan aan het einde van februari zal pentagramme 8 zeg maar, meer naar voren komen. Ik zie wel 2 pentagrammenkaarten. Waar natuurlijk een bekerskaart in het midden zit. Je hebt natuurlijk pentagrammen 9 en pentagrammen 8. Dus ik voel wel dat de nadruk in de algemene energie voornamelijk op het fysieke vlak ligt. Op het materiële vlak. Pentagramma staat voor het element aarde. Dus misschien ben je fysiek bezig. Zeker als ik deze kaart zie om te goed in je vel te zitten. Misschien voel je je ook vrij goed in je vel zitten. Misschien heb je daar ook naartoe gewerkt. Dus je begint eigenlijk februari best op een prettige positie. Ook gevoelsmatig zal je halverwege februari wat gevoeliger worden. Dat je misschien meer met je intuïtie kan werken. Je hebt best wel goed contact daarmee. En ik denk dat dat ook wel belangrijk is. En aan het einde van de maand voel ik meer de algemene energie. Dat je gewoon druk bezig bent. Misschien met je baan. Misschien fysiek. Op andere mogelijke manieren. Maar je bent of met een bepaald project. Je bent gewoon druk bezig. Dus deze maand... Februari, dat voel ik ook wel voor de Waterman, is niet zozeer een hele, hoe noem je dat, heftige maand. Of een hele belangrijke maand. Maar het is wel belangrijk om gewoon meer evenwicht te vinden, want dat is het thema. En je bent eigenlijk gewoon bezig, voornamelijk op het fysieke vlak, aan het einde van, of tenminste het materiële vlak. Dus financieel, zoals ik zeg, misschien sporten, ben je goed met je lichaam bezig. Je zal halverwege februari ook meer contact weer met je gevoel maken, wat ook heel belangrijk is. Maar eigenlijk aan het einde van de maand is jouw energie gewoon druk bezig. Druk, op zich geen, hoe noem je dat, heel heftig, helemaal niet. Je bent gewoon aan het werk
op een soort basis voor jezelf te creëren, wat prima is. In de liefde heb je als de enige grote arcanekaart in deze maatlegging de magier, beker 8. En als laatste, zeg maar, eind van de, of tenminste, ja, aan het einde van februari, pentagrammen 2. Als ik daarnaar kijk voor de watermannen in de liefde, heb ik niet gelijk gevoel, alsof ik ga eerst naar de single watermannen kijken, heb ik niet gelijk gevoel dat er echt iemand komt. Maar dat je, het past ook heel mooi met het begin van de algemene energie, dat je eigenlijk vrij goed in je vel voelt zitten. En ook in de liefde sta je er eigenlijk goed, ja niet goed voor, maar voel je je prima. Dus als single waterman maakt het je eigenlijk niet zoveel uit. Je bent gewoon lekker met je eigen dingen bezig. Je laat je ook meer zien. Je bent vrij, je zit in een vrij krachtige energie. En halverwege, wat ook weer heel mooi samenvalt, moet ik eerlijk zeggen, met de koningin van bekers. En dan heb je natuurlijk een bekerskaart, bekers 8. Heb ik het gevoel als single waterman dat je waarschijnlijk doordat er meer gevoelens naar boven komen, of in ieder geval dat je meer contact maakt met je gevoel, dat je een emotioneel besluit maakt. Het kan ook een besluit maken om nog een tijdje zoiets te hebben van nou, ik hoef geen relatie op dit moment. Ik ga lekker aan mijn eigen dingen werken. Het kan ook dat je een besluit maakt dat je juist zoiets hebt van oké, ik heb wel behoefte aan een relatie. En dat je daar eigenlijk rustig mee aan de gang gaat. Want deze kaart geeft eigenlijk een soort speelsheid. Aan het einde van februari, als single waterman, zit je eigenlijk in een hele speelse, flowende fase. Dat past ook weer heel mooi met de algemene energie van pentagram 8. Ik kan hem zo even doen. Het heeft allebei dat je gewoon bezig bent en rustig aan de slag gaat. Dus ook in de liefde ga je gewoon kijken wat er mogelijk is. Dus als jij als single waterman besloten hebt, nou ik sta open voor de liefde, kan je gewoon rustig eens kijken wat je mogelijkheden zijn. En als je misschien halverwege besloten hebt, nou ik vind het eigenlijk prima zoals het gaat, dan ben je gewoon lekker met je eigen dingen bezig. Als waterman in een relatie voel je je eigenlijk ook vrij goed, sta je eigenlijk vrij sterk. Er kan een besluit gemaakt worden, dat hoeft niet zozeer te zijn dat je dat die relatie weggaat. Maar er zijn gewoon bepaalde dingen die je niet meer zou, waar je gewoon niet meer tevreden mee bent. En waarvoor je duidelijk aangeeft, ja deze situatie, of hoe we nu zo met elkaar omgaan, dat wil ik toch anders zien. Vooral omdat je zeker in het begin van de maand zo krachtig bent. Dan kan je ook rustig aangeven, nou dat is niet hoe ik het wil. Dus je zal ook iets achterlaten. Het kan dat je de relatie achterlaat, maar dat voel ik niet echt. Ik voel sowieso niet echt dat er hele heftige dingen in februari gaan gebeuren voor de waterman. En uiteindelijk zal je in je relatie ook wat luchtigheid, wat gewoon speels met elkaar omgaan. Dus door dat besluit wat je maakt, geeft dat ook weer ruimte voor speelsheid. Voor misschien dat je ook bepaalde dingen uitspreekt of bepaalde dingen op emotionele vlak, dat je dat deelt met je geliefde, waardoor er weer ruimte komt. En dan wil ik als laatste nog een kaartje trekken uit de wijsheid van het orakel van Colette Baron-Reed, als aanvulling op de maandlegging. Dit is voor de Waterman, februari 2021. Februari 2021 voor de Waterman. Dat vind ik wel heel grappig. Ik heb tik-tak. Dat staat meestal voor, zoals dat zegt, tik-tak. En toch heb ik het gevoel dat het misschien juist heel belangrijk is om, zeker als ik naar die energie ook kijk, om gewoon niet zo op de klok te letten. Juist meer afstand van te nemen en je op jezelf richten. Opener, zoals het, er komt meer emotie, komt er zeker halverwege februari. Komt er gewoon, ben je meer in contact met je emoties? Komen er emotionele dingen omhoog? Maar daar weet je echt wel raad mee. Ik heb bijna het gevoel van ga niet tik-takken. Ga niet. Ik neem er nog even eentje. Ja, ik denk dat deze dan beter past. Ademhalen. Ha, gewoon adem. Ga gewoon. Dus niet dat tik-tak, dat dingen moeten nu, dingen moeten. Neem gewoon ook even rustig de tijd ervoor en ga gewoon adem. Dat is wat ik mee wil geven aan de watermannen voor februari 2021. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden en tot de volgende video. Dag!